Goedendag. De afgelopen week viel onze prachtige zomerweek ten deel. Veel zon, mooie temperaturen, zo'n 23 graden in de middag, maar 's nachts fris. Dat maakt het plezier compleet. Maar daar kwam verandering in, juist dit weekend. Wel, de vrijdag ziet niet slecht uit. Er zijn zonnige perioden. Op de nadering van de front komt er vanmiddag wel bewolking binnen. Er staat een zwakke tot matige oostenwind en er wordt nog zo'n 24 graden. In de avond kan er wat regen gaan vallen. De nacht naar zaterdag is vrij helder en een daaltemperatuur naar zo'n 14, 15 graden. De zaterdag, een mix van wolk en zon. In de middag kan er een buitje vallen. De wind draait zuidwesten, neemt toe tot matig en dan wordt het zo'n 21 graden. Ook de nacht naar zondag is vrij helder, bij een temperatuur van zo'n 14 graden. Hoewel later in de nacht komt er een front en dan gaat het regenen. En ook die zondag wordt een echte regendag. Er kan flink wat regen vallen. Pas tegen de avond komt de zon er even door. En met 20 graden houdt het een beetje op en dan staat er ook steeds een zuidwesten tot westenwind. De maandag, een mix van wolk en zon, er kan nog een bui vallen. Het wordt zo'n 22 graden. En vanaf dinsdag komt de zomer terug. Veel zon en hoge temperaturen. Dit was voor nu. Voor meer nieuws en actualiteiten, kijk naar Leiden.tv.